Digicel maakt het mogelijk om te sms'en naar alle netwerken. Bij elke eerste top-up van 15 SRD in de maand krijg je 50 sms'jes gratis. Geldig voor ieder netwerk. Switch nu naar de Bigger Better Network. Want bij elke top-up van minimaal 15 SRD maak je kans op het winnen van een brand nieuwe Nissan Qashqai. Dus switch, top-up en win deze fantastische auto. Bij Digicel. Suriname's Bigger Better Network. Hallo grote bankstelfamilie. Een familie die zich kon Dave de Moro Bigi. Een bankstelfamilie. Vandaag heb ik een oude Ouro gangster uit de politiek als gast. Zoals jullie merken sta ik in een Digicel shop. Maar, nog een keer maar, niet zomaar. Waarom gaat Andy jullie vertellen? Nou, je hebt gelijk, het is niet zomaar. Er staat een prachtige auto voor de deur. En die wordt dus verloot door Digicel. Het is een auto ter waarde van 98.000 SRD. Het is heel simpel om mee te doen. Het enige dat je moet doen is 15 SRD opwaarderen. Tenminste 15 SRD. Als je bij wijze van spreken dan 150 SRD zou opwaarderen, doe je dan 10 keer mee. Dus je nummer wordt geregistreerd en de trekking vindt plaats op 7 mei. Dus het is kort dag, dames en heren. Dus ja, als ik u was zou ik me haasten. Dus ga ervoor. Ja. Wie weet wat jij de gelukkige winnaar. Jullie hebben het gehoord. Tambel naar Digicel. Gangsta is purple. I tell you family say that. When we say purple, we mean that. For the ensemble the cap get flat. Gangsta step in at the bank and him no afraid. Gangsta brandish the gun and get paid. Gangsta flash left police pump parade. Gangsta ride park up in the shade. Gangsta escape done already made. Gangsta can't get catching on no raid. Gangsta can't left the bomb and grenade. Gangsta get away already and paid. I say I know so. Gangsta no rap up and play. Gangsta no think up. Welkom kijkers, welkom Crusoe. Alles lekker? Alles goed. Ook proost even om Crusoe. Ja. Dat was Ja, man. Dat was een mooi bankstelprogramma. Ja, zeker. Alles aan boom? Hij go mooi. Lukken we om Crusoe om ik een afspraak naar alle respectie. Nou een toro G, tapa bankstel. Dus u no comfort. Geen probleem toch? Meneer, dat wordt u. Nou voor tegen officieel. Ja. Maar straat, straat aan. Taki. Ja. Wie is meneer Kruisland? Wel, meneer Kruisland is de persoon die voor je zit. Ik ben ambtenaar geweest. Ik heb bij de rechterlijke macht gediend. Ik heb als diplomaat gefunctioneerd. Ik ben in de Nationale Assemblée terechtgekomen. En ik ben nu een vrije burger. Oké, wanneer bent u geboren? Op 25 mei 1937. De dag van de verkiezingen. Verkiezingen? Ja. Oké. Dus ik hoop dat het volk me een mooi cadeau geeft. Laten we het open. Waar bent u geboren? Ik ben geboren in Berlijn. Niet Berlijn van Para, maar Berlijn, de rechteroever van de Kommerwijnenrivier. Amerika, Berlijn, voor Duitsland. No. Dat ben je zo ver uit. Aha. Maar daar Duitsland botakan in boverstam ik aan de. Ja, aan de rechteroever Kommerwijnen. Mijn vader was daar directeur van de plantage Berlijn, een koffieplantage. En mijn moeder, de vader van mijn moeder, die is ook planter geweest, ook directeur van Soelen en dat soort plaatsen. Dus zo hebben ze elkaar leren kennen. Ze hebben elkaar eigenlijk leren kennen op onverwacht, tijdens een vakantie. Dan maar schijn aan ma, aan magon na schijn, midoro. Ja, ook Crusadoro. Laten we even kennis maken met de familie. Ja. Dus papa, mama, hoeveel zijn er kinderen, meer broers, zusters? Ja, we zijn, mijn vader heet Charles Edgar. Mijn moeder heet
Hilda Alice, Hermelijn, getrouwd Kruisland dus. We zijn met ons 6, 4 jongens, 2 meisjes. Jammer genoeg is de tweede, de een die na me volgt, is vorig jaar overleden, dat is Rudy. En de anderen zijn er nog en we're going still strong. Oom Crusoe, waar is dat adres van deze familie? Of was dat adres? Nou, net wat ik zeg, in Berlijn, dus aan de rechteroever van de Kommerwijnen. Later Vriendsbeleid, dat is ook aan de Kommerwijnenrivier. En toen Paramaribo, eerst aan de Awaradam. Van de Awaradam naar de Bolletriestraat, Bekoisi, daar heb ik een hele tijd. Nou, van de Bolletriestraat zijn we terechtgekomen in de Combi. Van de Combi zijn we terechtgekomen in de Julianastraat. En dat was het. Dat was het. Welke school heeft u allemaal bezocht? Nou, vroeger had je de 8-jarige Graaf van Zinzendorf school. Daar zat ik op. En eerste jaar, het tweede jaar toen kwam de zogenaamde toelatingsexamen. Want dan werd de 8-jarige Graaf van Zinzendorf school afgeschaft. Je kreeg een MULO van 4 jaar. Maar daarvoor moest je na de lagere school een toelatingsexamen maken. Wat de mensen nu maken, een test. Haal je dat, dan ging je naar de eerste MULO. Dus ik heb eigenlijk, heb ik de eerste toelatingsexamen voor de MULO gemaakt. Ik ben op de Graaf geweest, geef een ogenblik. Omdat ik woonde op Jacobusrust, dat ben ik vergeten, daar heb ik een heel prachtige jeugd gehad, Jacobusrust. En toen de mensen die dicht bij de Vrouwijnschool woonden, die moesten dan op de Vrouwijnschool. Zo ben ik terechtgekomen op de Vrouwijnschool en later weer op de Graaf van Zinzendorf school. Nou, na mijn schoolopleiding ben ik terechtgekomen op de rechtsschool. Ik heb daar de ambtenaren, de surnumerairs examens gedaan en dat soort toestanden. Later in rechten op de rechtsschool. Ik heb toen, omdat ik op de rechtsschool zat en men vond dat ik waarschijnlijk een toekomst had. En dat was het beleid vroeger. De heer Pos was directeur van de rechtsschool, tevens procureur-generaal. En die vond per se dat ik weg moest gaan van Beekhuizen, de centrale administratie. En dat ik moest gaan werken op het Hof van Justitie. Nou, dat heeft erin geresulteerd. En ik mag het zeggen, ik ben nogal bescheiden, maar goed. Ik ben de jongste fungerend griffier geweest van het eerste kanton, tweede kanton, derde kanton. En later griffier van de rechtercommissaris in strafzaken, belast met een snelle berechting. Oom Crusoe, werd u geplaagd op die lagere scholen? Ja, in het begin. Welke bijnaam had u? Thuis, mijn naam, ik heet Arnold, maar mijn moeder thuis was met de roepnaam Noldi. En toen zei, ik weet nog, een van die jongens zei van, Noldi is een meisjesnaam. En ik heb hem laten zien dat ik een meisje of een jongen ben. Hoe vet direct. Hoe vet direct. En ik had wel die vervelende reputatie. Dat ik snel, ik nam, we kennen dat ding van Faya Blo. Je ziet dat een minder sterke bezig was dan Jeteka Feti. Faya Blo. Dan je Naka Anu, dan Jeteka Feti. Dus ik heb wel ik ben ook in de buurt opgebracht door Jacobusrust. Daar met de jongens Heuvel, de Klerren, Kompro, Dompen. En daar ben ik naar Feti. Oké. Heeft u kwaadaardige dingen gedaan? Nou, eigenlijk niet. Thuis... Een rustige jongen? Nee, ik ben nooit rustig. Ik ben nooit rustig geweest. Altijd bezig, ja. Ik altijd in het jugu, altijd bemoeien met dingen soms die je niet aangaan. Op Jacobusrust heb ik goed leren voetballen. Ik heb gevoetbald met de Mijnalsen, Humphrey, Frank, Louis was te groot voor ons. En ik weet nog, Jacobusrust heb je dus tussen de huis had je een ronde perk en daar voetbalden we. En als die bal ging op een van die erven,
Dan was het een probleem. Nou, en dan moest ik, ik mocht niet vaak voetballen. En dan zat ik mijn huiswerk te maken, gedwongen. En dan kwamen ze voor de deur. En Arnold, of Noldi, die bal is bij meneer Fonseca en hij wil het niet geven. Nou, als meneer Fonseca hoort Kruisland komt, met mijn slinger en mijn kotlotto, dan wordt die bal naar buiten gegooid. Maar goed, geen prettige dingen. Maar qua jongensstreken, maar kwaadaardig waren we niet. We hadden eerbied voor volwassenen. Ja. Als men je schreeuwt, luister je. Al mopper je achteraf, maar je luistert. Dus wat dat betreft, en in mijn verder leven, is het me te pas gekomen dat ik me geen dingen laat aanleunen. Ik hoef nooit thuis te gaan, geen van ons, om te zeggen, pa, een jongen heeft me geslagen. Of je hebt een rode plek aan je hand. En je gaat wijzen, pa, kijk wat is gebeurd. Dan probleem. Hetzelfde ook op school. Je hoeft nooit te komen zeggen dat je vrouw Tindali een klap heeft gegeven. Je krijgt nog een klap. Je krijgt meer dan één. Oom Crusoe, had u een vriendin in uw jongere jaren? Wie was u, laat me het zo stellen. Wie was uw eerste vriendin in uw jongere jaren? Rem. We gaan even naar de break. En als we terugkomen, hoor je het wel. Vanaf 7:30 zijn we hier. Dat Noah wat je niet beweegt. Mam, dan ga ik maar naar huis hoor. Want die is nog kanger hè. Toen ik je zei om naar Evert te gaan, daar doen ze ook autokeuringen. Evert? Evert doet ook autokeuring. Kan wis minerij, Wadji? Evert doet autokeuringen hoor. Inderdaad, bij Evert bent u terecht voor het keuren van uw auto. De keurmeester controleert uw nummer en legitimatiebewijs. De lampen, getinte ruiten, wipers, de voor- en achterremmen en handrem worden ook gecontroleerd. Het onderstel wordt grondig bekeken. Ten slotte krijgt u een keuringsrapport en keuringsbewijs. Voor een snelle en soepele afhandeling van uw auto moet u bij Evert zijn. Koreastraat 11 tot 13, telefoon 435828. Afscheid nemen is moeilijk, vooral wanneer het afscheid definitief is. Maar een mooi afscheid kan de verwerking van het verlies zeker positief beïnvloeden. Ieder mens heeft ooit een uitvaart nodig en ook al schuiven we die gedachte graag opzij, toch is het verstandig om er vroegtijdig even bij stil te staan. Door het afsluiten van een Natura Kapitaal uitvaartverzekering bent u verzekerd voor een waardevaste uitvaart. U neemt uw nabestaanden veel zorg uit de handen en niemand komt voor financiële verrassingen te staan. Als uitvaartonderneming dragen wij zorg voor dat de nabestaande met een goede herinnering aan het afscheid terugdenkt. Wederzijds vertrouwen, betrokkenheid, kwaliteit, transparantie en professionaliteit zijn begrippen waarop wij met u een uitvaart regelen en verzorgen. De uitvaart. Bonjo, ik zie 200 zoveel verschillende pannenkoeken hier, maar de volmaak voor mij. Pannenkoek, ik denk, oh spamming. Wacht even, meneer daarmee voorroepen. Ketura. Goedenavond. Ik deze grote manier heeft honger. Wat heb je voor hem? Voor die meneer die veel wil eten, hebben we die mixchoten. Voor die meneer die gezond eten wil hebben, hebben we die garnalensalade. Voor uw zoontje hebben we die poffertjes. En voor u hebben we kaneelsuiker met rozijnen. Dat is onze pannenkoek die 32 centimeter groot is. In het cafeetje aan de Van Sommelsdijkstraat worden pannenkoeken en poffertjes gemaakt. Klassiek hartig of zoet, de fantasie die het doet. Op zijn Hollands wordt u gevoed. Uw fantasie, bedenk het zelf. Aan de Van Sommelsdijkstraat, nummer 11. Elke dag weer mijn idee. Het pannenkoek en poffertjescafé. If you and your equipment don't understand each other, it's difficult to get results. Don't complicate yourself, change to Athletic. The new graphic monitor exclusive from Athletic makes your training easier, simple, and correct. Under color identification, you know if you are in your heartbeat target and if your body activity is being made in the correct way, giving you results.
Red color, choose strong. Yellow color, under the minimum. Keep yourself in the green color and follow the messages and orientations. There isn't more pleasure than checking the results. Athletic gets you fit. Available at ProTrade International NV. Korteweg nummer 6, telefoon 427114 of 473611. Open maandag tot en met vrijdag van 9 tot 8 uur en zaterdag van 9 tot 4 uur. ProTrade. Beautifying your home is our mission. Ai, om Crusoe luisteren. Ai. Nou, een vriendin van school, ik was 14 jaar oud. 14? Op de Graaf van Zinzendorf. En als ik het zeg, ga je niet willen geloven. Het is een Hindistaans meisje geweest. Die naam kent u niet meer? Ja, ik ken die naam, maar ik ga het niet noemen. Waarom niet om Crusoe? No. Ik kan dat mensen, no. Okay, je weet hoe de verhoudingen zijn in dit land. Ja. We zien elkaar nog in die zin dat we elkaar groeten en zo. 14 jaar, zij was een jaartje ouder. Nou, en zo was mijn stoomvriendin. En ja, zo was mijn vriendin. Maar waar ben je voor lief voor het eerst? Wel, natuurlijk geweldig. Maar, ja, maar normaal tegen een vriendin dat je prodo. Ja. Maar die zien ook een prodo, want familie de mama sadi. Ja? Geheime dienst. Ja, je weet. Vroeger was men nog fanatieker. Ja, we hebben het gemerkt, een programma van jou hier, wat dat politiek betekent heeft. Dus in deze tijd nog, dat nog kan. Ja. En dus vroeger was het helemaal, en vandaar dat ik de naam niet wil noemen. Dat mensen is gelukkig getrouwd met grote kinderen, maar goed. Maar zo was mijn eerste vriendin. Daar waren de eerste vlinders. Op latere leeftijd had ik ook een vriendin. Nou, ze was nog geen vriendin. Hartstikke verliefd op haar. Ja, maar ja, ik heb één ding. En je zou het niet van me denken. Ik ben bang om uit te steken. Serieus? Als ik uitsteek, moet ik zeker van zijn dat het lukt. Ja. Waarom? Nou, misschien omdat ik geen nee accepteer. En als aan Ja. Ik moet eerst goed zeker zijn voordat ik misutu. En als man een beetje maar zekerheid voor sutu. Maar laten we hier dat als man bij wacht in misutu. Maar goed. Nou, en toen is het verder mijn leven gegaan. Ik ben op de rechtsschool actief in de studentenvereniging. Je jugu links, je jugu rechts. Dus je hippopipje zo. Dus dan was het, had je keus. Ben je getrouwd? Nu met 2 vrouwen. Zie je met 2 ringen. Dit is dicht bij mijn hart. Ja, je bent trouwens met 2 vrouwen. Leg me uit. Dit is dicht bij mijn hart. Dat is mijn moeder haar trouwring. Toen ze overleed. Je maakt misschien nelk. Isja. Dit is na Amore Biki vrouw. Dit is bij mijn grandma, de moeder van mijn vader. Ja. Kijk, die ringen zijn zo lang in mijn hand. Kijk, maar ze kunnen niet meer eruit. In het Jano Kamoro. Die Samdo, akkoord met koting. Dus dat zijn de vrouwen waarmee ik op dit moment getrouwd ben. En wiens ring ik draag. Maar geen enkel andere ring? Geen andere ring. Maar er is geen enkel andere vrouw in uw leven? En ja, uiteraard. Ik ben getrouwd geweest. Een vrouw, de beste moeder die ik voor mijn kinderen kon indenken. Met haar heb ik 2 zonen en een dochter. Ze zijn allemaal in het buitenland. En ik heb een nakomertje met een andere vrouw. Dat is Christine, mijn dochter. En die is met mij in Suriname. De anderen die hebben hun eigen leven, die zitten in het buitenland. 2 in Holland, 2 in Amerika. Waar is die vrouw waarmee u was getrouwd? Die zit in Holland. Ja, daar zijn we officieel gescheiden al. Hoe lang? 25 jaar. Zie maar bij fout.
Wel, in Kotak niet bij fout. Kotak niet bij fout. Boro? Ja? Nou, niet direct boren. Boren altijd. In een boren naar Libië? In Libië. Nou. Maar ik blijf het zeggen, we hebben nog een heel beste verstandhouding. Ze komt over 2 maanden komt ze met vakantie. Samen met mijn dochter en de kleinkinderen. Goede verstandhouding. Die vrouw was te lief voor me. En een fantastische moeder voor mijn kinderen. Daar gaat het bij mij om. Ja. Maar misschien dat Christine Bigi Waka in de voetsporen of jou politiek. Ja, maar daar kan ik niks aan doen. Ze heeft het en ze is genetisch. Ze heeft het van mij. En misschien weet je dat niet, maar van haar grootvader. Oh. En weet je wie haar grootvader is? Nee. De oude Idin Sumita die de KTPI heeft opgericht en de Javaan gebracht heeft op de hoogte waar ze vandaag zijn. Wat is Idin Sumita nou de? Ik heb Christine verwekt met Christine Sumita. Een dochter van Idin Sumita. Ja, en ze heeft de naam van haar moeder. En dat is KTPI? Ja, de voorzitter. Maar Sumita, Christine Sumita, is ze nog in KTPI? Ze was in KTPI toen ze nog niet met me ging. Oh. Maar nadien is ze een verwoed NPS'er geworden. Oké. Ik heb haar het licht laten zien. Aflambo. Oom Crusoe, hoe was het in die tijd? Jongere jaren. Nou, eerlijk, de jeugd die ik heb gehad. Na school gingen we bij die Bakagotros. Dat zijn die trams die lopen vanaf de Keizerstraat, Wanikastraat rechtdoor naar de Gravenstraat. Daar kon je op die erven van die mensen, had je vruchten, dus steeds door een osso. En we voetbalden, we speelden pokopau. Niemand weet wat pokopau is vandaag de dag. Nou, je hebt van die Amerikaanse bezemstelen. En dat snij je zo'n stukje en een bezem en een steel. En dan zet je die stok zo half in de grond dwars. En dan sla je op die punt, dan vliegt hij de lucht in en dan sla je hem. Serieus? Weer het vers slaat. Ja? Pokopau. No. Toontje, weet je wat toontje is? Nee. Dat is een tol eigenlijk. Hij is rond, hij lijkt op een kurk, maar van onder heeft hij een punt. En als je handig bent, dan sla je een spijker eronder. En dan je houdt hem, dan draai je hem en een stok met een touw, dat je wiep hem aan. Maar hij moet blijven draaien hoe ver je hem kan slaan. Later deed we met een klos van garen, dat wij kort aan in een punt, dat wij kort er waren toch spelletjes? Ja, nee, vroeger in het Joule. Joule, Jompo Futu. En Chibri. Ja. Was leuk, want meestal je gaat Chibri. Bij de dames, de meisjes. Maar dus dat soort spelletjes heb je gehad en dan gaan zwemmen. Heeft u vakantiejobs gedaan? Ja, 1 vakantiejob en dat heeft gemaakt dat ik in de ambtenarij ben terechtgekomen. Ja. Oom Crusoe, wat crossie bij weer in Atendati? Nou, in Atendati na de kof bij de Bidjikov, Savusking. Ja. En dus zo'n lange broek, maar degelijk stof. Ja, in de gasstraat ligt van Missie de mij weer Boro. Ja. Nee, vroeger ging ik. Is dat juist in Boro broeken dat naar Moro Dirwang? Ja. Dat kan ik me niet voorstellen. En vroeger ben je verplicht. Als je naar de rechtschool ging, was je verplicht met een das aan te doen. Op kantoor was je verplicht een das aan te doen. Maar was er in die tijd al airco? No boy, naar de big ventilator draai die. Dan ben je warang. Nu en dan je kotip singerolie en niet van man kan draaien soepen. Ja, maar de ramen, die gebouwen waren zo gebouwd met ramen open. En waar ik gewerkt heb op Beekhuizen, was dicht bij de rivier, dus dat was cool. Maar ja, hier zie ik mensen, als de airco kapot is, gaan ze 11 uur naar huis. Ja. We hebben gewerkt zonder airco van 7 uur 's morgens tot 3 uur 's middags. Maar ja, het kon toen. Maar Oom Crusoe, je hebt zo'n stelletje, Bigikov.
En ja, mi abuang. Als de palang. Serieus? Ja. Weer een afding. Nummer 20. Maar hoe gaat u nu gekleed? Als hij hem stel? Ja, me weer mijn spijkerbroek, vooral hij mij mijn motor. Wacht die, motor of bronfiets gewoon? Nou man, bronfiets na. Wan Chinese Harley me abi. Serieus? Bigi pa, wan ready wan. Zo om een cc? 250 cc. Mi wan sheng? Mi bokange, maar mi praxis. Nee, maar asan bo sensatie toe. Onkrusu. Maar is een website voor in Radio 10. Ja. Abeng want mi be go ali een interview dan bij de go. Nee, maar Onkrusu lukken zou we doen. We gaan thuis bij Onkrusu. En dan we lukken van Onkrusu en rijden 250 cc. Of je wanneer morgen moet me rijden kan je. Ja, Onkrusu komt op bezoek bij ons op zijn Harley. Oké. Lukken. Onkrusu, gaat u mee met de mode? Ja, in die zin van dat je niet als een gek moet bijlopen natuurlijk, maar als ik iets leuk vind, wat dat betreft mijn trevoer, dan koop ik het en dan draag ik het. Oké, zo maar naar de beste mattie voor you no dus zo. No. Tapa leeftijd busy. Nou, en eigenlijk, toen mati waarmee ik uitga, mijn ontimati, dat na mijn Saramaka, voor in Lelydorp, dus ja, van weg, dan mijn onti naar Ukumati, dat de man dat mijn abi. Je bent monteur van man? Ja, voorlopig no, want we moesten wel boezie toch en voor dan. Ik ben met Kawaii ja, nou go. Aha. Maar, aboy sa prei in Abusi. Dat is flexie van leeftijd. Ja, ik doe een naar boezie. Maar, van je ervaren maar like Mati? Wel, om eerlijk te zijn, ik ben toen zo druk. En ik val ook druk aan mensen, dus het moeilijk voor mij te gaan man. Dus ik vind aan man, dan heb ik geluk. Maar ik ben druk met deze afgang samen, ik ben druk, maar ik val ook druk. En dat is ook aan het definiëren. Of je komt meteen in de tuin, wat is het? Een landbouwer. Ja, ik kom meteen in de tuin, ik schreef je, want ik heb 73 jaar. Ja. Maar dan dat nou was maar toch denk ik dat ik goed zie. Maar over het algemeen, soort libis man naar Onkrusu. Oh shoot man. En dit alles gebeurt in? En verder mee op de gewoon Matianga zomaar met socialize, gewoon lezen. Dat na Henk Neemelk, en ambassadeur Alvarez. En Fabo is nemen Luc Fernandez. En zo heb ik een paar vrienden waarmee je me zou kunnen zien ergens. Maar voor kan je vinden? Nou, vinden na en amana mijn voorzitter. Ja. En mis heb vinden langer. Maar en manga vinden me zorgen dat ik aba echt intiem contact aan vinden. Waarom niet? Simpel om de reden dat ik in temestiek uit dan asani afaferi want tangan no matay wan sani biji man te mai jiden de mai play wetenschapper te mai jiden de interview na radio de stem ik uit over een bepaalde sani dat de mai etak van ja en Kruisland is een van ze die de boodschappen doorgeeft. Fugado nooit eten. Vinden Taigi mi van Krusu
gewoon een interview en tak zo. Op eigen houtje ga je. Eigen houten en dat met tak en jangen alabradi. Actie allemaal en doyering. Nog nooit kill. No, dat misap fi. Mi bellen een radiostation of een televisiestation op. Dan tak van mi want ik want interviews niet. Nooit. En tegendeel, bijna mi bromi. Bijna mi bromi. Ja. Dus dat na sani sma ik denk ik me kon uit dat na aan overleg aan vinden. Dus als aan ververi, want in afas me van me ik kon uit vinden, wie is abe wani, maar door zijn positie aan mag kon zo uit. Dus als aan dat die veri betekent dat man sma ik denk en vandaar dat dat contact dat me dat weet je dat je bij elkaar over de vloer gaat, maar wanneer zij bel me op toe, dat ik cruzo, mi jere maar. Maar je know wat doen aan Jimmy. Wie die een opdracht? In Belfene Jimmy, die nodig gaan namens me, je nodig gaan uit Jimmy tap a bankstel dus. Tap a bankstel. Ja. Sabah man dat hij. Ik weet dat hij druk heeft. Hij heeft het druk en. We kan proberen, we kan proberen. Maar maakt niet uit, zolang Amantak ja, met 3 sterren bankstel direct. Maar sabah maar ben druk aan het verkiezen. Dat gaat tegen. Misschien vinden we even wanneer je probeert. Ja. Dat tegen het eind van de kandidaat, dat ook de laatste programma bij. Nee, het laatste programma voor de verkiezing. Ja. Nee, bedoel trouwens. Nee. Om Cruzo, ben je een kerkganger? Laat me het eerlijk zeggen, niet meer. Niet. Waarom niet? Ik heb een vervelende ervaring gehad. Op aandringen van mijn moeder, toen dat ik bij Jacobus rust, waar ik aan kerk, ik ben volg catechisatie voor legbeleidenis af. En nu ben ik van verstaan mee. Aan domru aan een mede. En zijn ze nodig om Cruzo? Nee, als maar dat bij op een leeftijd voor 21, 22 jaar. Maar goed, en dat tegen astma bij de in weeshuis of zo gewoon, dus astma. Maar goed, dus die en komt daar een eerlijk kring, een gevaarlijk mooi donkerkleurig meisje. Gevaarlijk mooi. En ik ben verliefd op astma. Dus die situatie, samiti, door een toevalligheid, ik ga ook met mijn man, met patat. Ik nooit meer. Die vertelde me pak, akel bij me, go back trouwens met tak van nee. Mijn matak ik verzoek je laat dat ding. En zo, en nooit meer mijn actie niet gaat kijken. Nooit meer. Dus dat is de ervaring geweest. Maar, de Jadelwezer, katholiek, oud-onderwijzer wezer. Ik ben kind in huis daar. Zonder manting, dat we daar kerkje met safa. Dat we brokade, staat er op een feest, manting, 5 euro, we gaan mis. Ja? En zo, in alle kerkje, in moslim, met dit toe. Ja? Dus als het moet, ga ik. Ik ga ook graag naar een hindoe en kerkdienst. Dus wat dat betreft heb ik geen probleem. Oké. In een compromis, ja. We gaan naar politiek even, want ik wil weten, van je go, begin aan politiek. Wel, dat is een verhaal op zichzelf. Vele mensen begrijpen eigenlijk. Ik ben de 18 jaar, 19 jaar. Dat man bij Chakon Senang, dat ik bij Roka Bekoy zitten. En ja, dat ik first ga hof van justitie. Dat de man bij de NSU Bronfiets. Kompas. Ik ga bij Orong. Maar ik bij Roka Bekoy administratie. Dat man interesseert me dat bij Wang. Dat ga je non besteden dan wat we straat. Dat bij Wang NSU man dat we koeien. Dan een Gravenstraat dicht bij Singer. We rijden Seang en Sedam. Man, en is een Volkswagen aan zee, maar met witkel, dat man pusht me. Dat is om ik gat op in oren op zijn bureau, op een trottoir fiets van hem. Ik doe op een fiets, ik rijd gewoon naar mijn bakken. Rij
bij Ouro Assemblee de linksaf. Ik ben graag daarbij, dat man stoppen, auto daarbij, gewoon zeggen dat ik moet naar auto. Voorzie denk me aan man den nagodo. En dan pisten dat ik boy bij op Israël. Voorzie denk aan man, dat 2 miljoen kan ori nagodo. Want je kan je voorstellen met een fiets en een poging. En je bent 18, 19 jaar, je drift. Dan mijn baard Jimmy. Weet je wie ik ben? Weet je wie ik ben? Ik ben hoofdinspecteur Gucheriet. Met dat hoofdinspecteur, dan ga je hoofdinspecteur begrafenis krijgen hier. Jongen, de man graapt me ori. De man poort me, man, ga naar bureau. Ik zeg, ja, ik ga naar bureau om aangifte. Heb je daar rechtschool is? Ja. Ik ga aangifte doen. Dan doe aangifte daarbij. En dus nu moet ik uit van kom. Dus geef een ogenblik. Heb je zin dat ik kraas je toch, want je vindt geen genoeg diening. Maurice de Miranda was officier van justitie. Dus ik moest naar de man gaan. De man dacht, ik moet me aanmelden daar. En hoe met Beefy, tien zo, want zit. Dus ik had een job voor Hof van Justitie. Ik las dat aan dat, want ik ben een hoofdinspecteur. Enfin, ik ga naar man, aan me van wat is gebeurd, ik kan vertellen. En zeg, blijf bij je. Het is tussen jou en ik, blijf bij je klacht. Met dat kaboom. Douglas en Carmi, bij de hoofdvoetskou toe. Dan je moet die boete betalen. Je moet een boete betalen, dat is zaak af. Ik praxeer mijn pai boete. Dat man tak me geven. Je geeft het toch. Wanneer ik schreef een artikel. Burger achtervolgt hoofdinspecteur. Ik ga de West, Finley. Maar look om dat jongen weet je waarmee je begint. Voor je eigen bescherming. En op je zin dat de wetman bij bepalingen naar kon doen. De Douglas, de Van der Schoen, de Wandati. Vind ik dat je gaat om jouw best ga ik het niet plaatsen. Ik ga in een Mopurgo naar Jode Briestad, in Nieuw Suriname. Nee, Suriname of vandaag. Zo is dat niet. Wat man tegen me, botweg nee. Dan mijn jongen is door met saai, met dat jongens gaan staan en zijn naar konderen. Na orang tegen me komen cari gawa man. Dan maar rijga Suriname straat, Jopie. Pengel, man bij die uit Nieuw Suriname. Dan amigo, maar ontvang me in Bosoroko, Sdong. En man liet een stuk Alesi. En man dacht, wie heeft dat stuk geschreven? Ik zei, ik heb het zelf geschreven. Soms aan mij tegen me, wil je niet voor me komen werken? Je bent een goede stylist. Ja, je kan kom wel voor me werken, dan kom voor me schrijven. Ik zeg van, nee. Ik ga het voor je plaatsen. Dan man plaatsen aan de Courant, die was een sensatie. Vanaf toen. NPS. Maar Jopie, later, met Ramang, jongboy hoor, persoonlijke secretaris. Tijdens en na kantooruren, alles op toestanden. Zo man lolo. Ik was een van zijn slippendragers, dat man dede, dat man bede. Dus zo ben ik NPS. Dus eigenlijk naar Orion, no? Orong. Frans Orong, in Sapsuma Frans Orong bij trouw naar een dochter van Jacques Proeven. En Jacques Proeven bij de amore bigi propagandist voor Pengel. Dus naar Orong, Charigua, Pengel. Dus eigenlijk naar Orong, Harigo naar politiek. No, politiek nog bij pleiten. Chamigo tak mo Chariga Pengel de ja Coranti uit. En een vast van man, vangen me en zo. Ja. Dus dat is gestart met Pengel. Met Pengel. Oké. En het was de juiste beslissing? Het was de allerbeste beslissing. Ik heb met Pengel, jong boy, heb ik veel meegemaakt, veel gezien. Ik ben met hem naar het buitenland geweest. Ik was bij de formatie van de regering was ik zijn secretaris. En zowel de regering van 58 als van 63. Dus met die man heb ik veel geleerd. Hij beschouwde me eigenlijk als zijn zoon. In de krant schreef het ook toen hij doodging. De vrije stem, Poto Bigikop. Kluisland komt in het testament van Pengel. Pengel was zo arm als een rat, wat zo'n testament. Pengel heeft, vele mensen weten het niet, Pengel is arm gestorven. Het enige wat hij had is het huis aan de Nikeristraat. Met een hypotheek. Die vrouw moest in dienst komen bij opbouw voor Paya hypotheek. Nog zo de Becerra, of zo. Abigi Pengel die je ziet. Daarom dat standbeeld die je daar ziet, is mijn werk.
Je moet een keer vragen aan Jules Sedney. Hij was minister-president. Sedney vond, ik was voorzitter van die commissie Standbeeld J.A. Pengel. En Sedney vond van Amaskin Bigi Toomsi. Wat met borstbeeld, met dat nog borstbeeld net. Toen ik voor de media gezegd van laat hij komen, dan maak ik een verkleind beeld. Toen heeft Sedney gezegd van is goed. Dan Sedney die goedkeuring voor standbeeld. Want op het advertentie dat mensen bijdragen, maar Amatak nee, Pengel is te groot geweest. Ja. De regering doet het. Ja, ja. Dus zo. Maar ben je er rijk van geworden? Zie ik eruit als een rijke man. Heeft u Luca Wagi? Abroko Wagi, die is een beetje te gaan starten. We rijden Benz voor 1984. Mi onti Wagi, een pick-up, Hilux voor 1991. En mi abu een Oru, zo dat jeep, die mij fix. Voor jaar 0. Dat na alle. En mi halen. Altijd ben je zo eerlijk? Altijd. Wat lood genomen? Nooit. Daarom kill. En dat mij leer mijn dochter toe. Mij leer alles maar die sabi. If me ben tekwa spel de kop voor lanti of van binnen. Denk me kan abba bigi mo voor die abend assemblee. Dat men aan bouwt wakka mito schrijft dat we nakon schrijven. Nooit iere en nooit isaiere. Dat was man etaki tak. Kruisland heeft dit gedaan, Kruisland heeft dat gedaan. Op het moment waarop dat sprake daarvan is, we gaan doen een zandpem van hem ophouden. Nooit. En dat nam ik teranga. Meer internet, vorige week. 3 eerlijke politici in dit land en Kruisland is één van ze. Mingo Lucas aan het. Ja. Dus in de politiek, evident politiek, in zorgen dat ikring. Ja. Want no so jos dong dat ja is ja en nee, want je vrede op je mofo, zo tak was niet. Grosso, ik kon in aanraking naar school toe ba. Enigste wanneer ik kon aanraking adim mi joka a hoofdinspecteur in Nagodro, maar bij die school toe dan bij mijn bureau, maar nog nooit schoten, niet eens als getuige. Nog nooit. En de gevangenis heeft u ook nooit gezien? Ja, maar ik ben ook aan toestraf, man. Dit is mijn situatie. Nooit. Ik ben nooit, van mij ligt er nergens, nog in het buitenland, nog hier een procesverbaal van de politie. Wegens verdenking maar, of zo. 80 ding. En ben je die na de mannen kon tekenen na Confeterie, 80. 1980. Met daar Holland het. Dan Hercule, bestuursopzichter bij de assembleelid voor Para. Dan man bel me op in Holland. Amata Crusoe, de man die bezig voor Pura Jari Anu. Want Jari Sami Bayer, maar bij de erfpacht me Bayer voor een Chenon. Ja? Maar bij avans schuld aan VCB en bij campagne, dan mi pa bij de dape een taxateur en makelaar dat bij hem sering, dan man straf me af aan een sopie die met dringen. Dat ben nog bij de een kleine straat, nog niet eens in schropen bij de niks nog bij de daarbij. Dan man bel me op dat ik man wana pressie, want zeker een schimfat oteka pressie. Man bij de volksmobilisatie, de man bij Abdesani. Dan tegen Hercule. Zoeken we een man Jimmy. Met een man pusa ajari op. Dan man tek parag. Dat parag. Een heel volle breedte tabakassie. En dan praat hij aan mijn eigenaardig praat hij. Hij braadt die 84 meter, maar hij eindigt op 15. Omdat hij grenst naar Hoefweg, de per se van Hoefweg. Dus van Hoefweg hij wakker. En zo alleen dat hij wakker. Terwijl die zee is een rechte lijn. Dus dat jaar hij wakker zo schuins goed met hem. Maar van, dan man schreef hij op het gym, volledig. Dat koep, Sani, want anti-koep bij Kung Fu, een Javans bekende man. Ja, in Java weg. Dat de man Shitaki, de Goteka man, dat de man Shitaka Jari op, dat de man met een verhaal, dat aan een airport met een voet drop. Dus, dan in Misaka kansen nou, dus Hercule tegen me dat is zo Misaka kansen nou. Nou, die Misaka kansen nou, in een sanderij, de man take mijn paspoort,
Maar dat moet je aanmelden bij de heer Horp, kampement. Migo, rego na man. Maar lange tafra in CT gonse mis dona tafra. Ti euro mi bem dolo. Mis don. Voor je bakan na next ne do. 5 euro Horp e waka goe. Maar nee lukuma wa ai. Maar intussen manting jasmijnals. Daarom allemaal takru. Dat is helemaal simi tegen 2 euro misdoite. Hij liep met karene opzettelijk jasmijnals. Omdat ik meneer Kruisland. En ben je nog hier? Ik zeg ja, dat agonsia komt baga. Nou, ik denk dat het nog een tijdje duurt. Moet ik wat te eten voor u brengen? Dus dat is op Hassan de praktijk dat ik maar pot sanji. Ik dacht nee, dank u wel. Horop goe. Mijn actie aan boeien bij de Japanese man mag ik weggaan? Je mag nergens. Misriban neti, precies van bij de misriban neti. En man denk mij naast kom baka. Mij naast lukumi. En dan tak niks aan gonsi. Na 2 uurtjes. En dat was ongeveer 11 uur. Maar man kwam en tak je mag weggaan. Nu het horop takken. Dus zo, dat is mijn ervaring. Eén boskopo abe Jimmy. Want in Zeedorf, met karning omdat mijn lee, en go over a Horp. Dat man bij leer Horp, taki mi na orgamang, orga alla soort vast. Je bedoel, kan orga ook die, want klokploeg mi kan zeggen die alla Taiwan. Dus dan in de man loes Horp, loes Arong, dan Horp, dan mi ga Arong. Maar Aaron, nu ben ik ontvangen met mevrouw. Ik moet dat vrouw voor de stijgen niet dat hij is pas thuis. Laat hem geven een run. Ik zeg is goed. We nu stappen zomaar takken maar van ons mina Atamungra, want Atamungra bij dat toe. De tijger horp tak me bij de Aaron. De horp zijn karmi baga. Maar pisten dat dan go voorbereid. Dan man tijger me tak luister nou. Ik heb gehoord dat je bij Aaron gegaan. En ik heb gehoord, je kan dingen organiseren. De dag waarop jij weer bij Aaron thuis komt, sluit ik je op en ik sluit Aaron weer op. Zo contact. Maar u was assembleelid. Zij dienen de assembleelid, Moro? Wel, jaren nou. En als je lukt me, ik functioneer gevaarlijk boem. In de assemblee heb ik echt een top bereikt. Je weet, nooit nog NDP, Spanje Kosmasstraat. Tegen de mijn tak van, die adjugu bij de bos naar Bouterse. De man zei bij tak van, opstel, maar meneer Kruijsland, je hebt me aan bij de bos, je hebt me aan man. Want bij de bos ben ik eigen. Dus nooit. Ik heb altijd mijn werk correct gedaan en ik had een zekere hoogte. En Sadju Betaka Sanis, voorzitter VAP, Temi Bekon aan het woord in de assemblee. En hij meneer Crusoe, je moet opletten. Iedereen, alle journalisten pakken hun pen. Emile Wijntuin had een keer gevraagd aan Weilen Johnny Kamperveen. Waarom neem je Kruisland zo vaak? En hij zegt altijd, Kruisland heeft een verhaal. En de mensen vragen naar Kruisland. Zoals vandaag. Gisteren hadden ze me gebeld, de dame Pedica, over AC. Ik wil hem daarmee echt niet aan denken, gevoelig, maar toch met duwen te zijn. Het is geloof ik in de krant van vanmorgen gekomen. Dus als je die reputatie hebt, is het geweldig. En weer in de assemblee kan betekenen, gaat alleen maar, je kan niet hoger gaan. Hooguit, je kan gaan tegenvallen. Kruisland is, hij houdt zijn mond, hij is niet dit, hij is niet dat. En een jonge vrouw is in mijn plaats gekomen. Als dat gelukt is, met er is punt 2. Wat vindt u van het huidige parlement? Nou, ik heb het vaker gezegd. Sommigen nemen het niet in dank af. Maar ik vind dat het huidige parlement ten opzichte van de tijd dat ik er was, dat het heel slecht functioneert. Je hebt een paar uitschieters, in, mevrouw Weidenbos, Rogers. En dus dan wil ik me beperken tot de NPS-fractie. Nu en dan komt mevrouw Ferreira
kan ze ook wat doen, Kalan. Maar echt die fight in het parlement en letten op zaken. De regering kritisch, zoals ik het deed. En toch de regering beschermen in die zin dat wanneer oppositieleden op onbehoorlijke wijze de regering bejegent, dat je daar fel tegenaan gaat. In mijn tijd was het ondenkbaar dat de president getackeld wordt persoonlijk en dat hij zelf moet gaan optreden. Ja? Wij sprongen direct op en zo. Maar dus wat dat betreft ook het onderbouwen van argumenten, het behandelen van wetsvoorstellen die er liggen, in de diepte gaan, dat mis ik. Ik heb zo de indruk dat men geen huiswerk maakt. Maar Crusoe, is het waar? Is het waar, oom Crusoe? Huh? Dat. Oom Crusoe deed eerlijk. Altijd. Mensen maar dat horen we straks. Son, vanaf 7:30 zijn we hier. Nou wat je niet beweegt. Mam, dan ga ik maar naar huis hoor. Want die is nog kanger hè. Toen ik je zei om naar Evert te gaan, daar doen ze ook autokeuringen. Evert? Evert doet ook autokeuring. Kan wis minerij, Wadji? Evert doet autokeuringen hoor. Inderdaad, bij Evert bent u terecht voor het keuren van uw auto. De keurmeester controleert uw nummer en legitimatiebewijs. De lampen, getinte ruiten, wipers, de voor- en achterremmen en handrem worden ook gecontroleerd. Het onderstel wordt grondig bekeken. Ten slotte krijgt u een keuringsrapport en keuringsbewijs. Voor een snelle en soepele afhandeling van uw auto moet u bij Evert zijn. Koreastraat 11 tot 13, telefoon 435828. Afscheid nemen is moeilijk, vooral wanneer het afscheid definitief is. Maar een mooi afscheid kan de verwerking van het verlies zeker positief beïnvloeden. Ieder mens heeft ooit een uitvaart nodig en ook al schuiven we die gedachte graag opzij, toch is het verstandig om er vroegtijdig even bij stil te staan. Door het afsluiten van een Natura Kapitaal uitvaartverzekering bent u verzekerd voor een waardevaste uitvaart. U neemt uw nabestaanden veel zorg uit de handen en niemand komt voor financiële verrassingen te staan. Als uitvaartonderneming dragen wij zorg voor dat de nabestaande met een goede herinnering aan het afscheid terugdenkt. Wederzijds vertrouwen, betrokkenheid, kwaliteit, transparantie en professionaliteit zijn begrippen waarop wij met u een uitvaart regelen en verzorgen. De uitvaart. Bonjo, ik zie 200 zoveel verschillende pannenkoeken hier. Maar de volmaak voor mij. Pannenkoek, ik denk, oh spamming. Daar wachten we daarmee voor roepen. Ketura. Goedenavond. Ik deze grote manier honger. Wat heb je voor? Voor die meneer die veel wil eten, hebben we die mixgora. Voor die meneer die gezond eten wil hebben, hebben we die garnalensalade. Voor uw zoontje hebben we die poffertjes. En voor u hebben we kaneelsuiker met rozijnen. Dat is onze pannenkoek die 32 centimeter groot is. In het cafeetje aan de Van Sommelsdijkstraat worden pannenkoeken en poffertjes gemaakt. Klassiek, hartig of zoet, de fantasie die het doet. Op zijn Hollands wordt u gevoed. Uw fantasie, bedenk het zelf. Aan de Van Sommelsdijkstraat, nummer 11. Elke dag weer mijn idee. Het pannenkoek en poffertjescafé. If you and your equipment don't understand each other, it's difficult to get results. Don't complicate yourself, change to Athletic. The new graphic monitor exclusive from Athletic makes your training easier, simple, and correct. Under color identification, you know if you are in your heartbeat target and if your body activity is being made in the correct way, giving you results. Red color, choose strong. Yellow color, under the minimum. Keep yourself in the green color and follow the messages and orientations. There isn't more pleasure than checking the results. Athletic gets you fit. Available at ProTrade International NV.
Korteweg nummer 6, telefoon 427114 of 473611. Open maandag tot en met vrijdag van 9 tot 8 uur en zaterdag van 9 tot 4 uur. ProTrade. Beautifying your home is our mission. Ay Crusoe, is het waar? Tak ibetek wa ouruf kap wa mang in wa aanrijding. No, mi betek a ouruf kap man. Dat is hem precies. Als mijn nak mi bibio kapping. Oh no. Ik zit in de auto in die Benz. Aha, we luisteren. En ik heb een probleem, dus ik zou gaan naar Republiek. Ja. En mi oru na auto, mi akatiki, mijn laars en alle toestanden. Dus ik moest een batterij hebben. Dus ik rij in een kwarte weg, ga in een karkeer. Ja. Voor zo'n batterij, de man bij Abba ampère die me van nodig. Dus ik rijd terug, zaterdagmorgen. En een lange file. En in mijn rij, in mijn Benz, misdom, links stuur. Dus mijn auto is tuter aan bakken. Ik kan niet vooruit. Dus dan spoor me aan een auto dan ik zo. Abrami. En ik mag niet jokken, kort daarna, misschien een auto komt zo links zerp aan zee. Dus voor kort me, die met je gas. Bumper aan het ramen. Dus ik heb dat ding gelaten. Geef een ogenblik. Voorzien door Mariestraat. Mijn auto stoppen ook dat we zerp aan zee. Dwarsie? Nee, aan zee, dus aan rijden tot waar dan maar stop aan zee. Want niet ben stop, want dat file ben stop. Ja. Officieel man. No, jong. Samaski maar. Maak napin na doro. Mino machi links rechts. Samaski bigi. Serieus. Dan is don. Angami belt. Dus don bakasur poukja. Dus mina move. Dan mina aircode dus eruit bij op. Ja. Dan hara anu tak onak miyu. Two letter front dagu. Dat is absent. Dat alles stop volledig. Met dat zei doe, dan lange anu. En dat ben ik gehad op tien. Mi lange mi anu bakasei, dan kisaman let na ho peol, dan haraman. Met dat me, priso me lukken met itu letter ede me kap aan toe, dan man kickback. Dan mi fena kans moet na auto, dan mi na passeer auto mi or mi oru. Wat a man logo ne auto, a man kan $1. Dan in dus dat die grip op staat af. Mi na sapsa avaderi. Dus dan tijgen vast mi. Hij baart hem kap mi. Mi tak vast mi. Mi tak of je vast mi zo. Dat je ziet. Dus geef een ogenblik aan me kwam zwaai dan me kwam zwaai dan long. Maar mi no lonen baka mi tank knap. Maar dat de man tapa ook. De man taki van je play trang man. Nak dis no. Dus bajama je play trang man nak dis no. Dus dan asasani stop. Maar dan rijd ik Big John. Nou, dus ik moet naar auto dappen. Man kan vissen baka man lonko. Maar kap me. Ik ga naar auto maar me oru baka. No. Me tak even. Me tak je low fast me. Dat je ziet. Maar nou dat me adi bebro er. Reeds van mijn oren maar me aan. Maar pura auto. Maar dat ik ben van de politie. Maar een burger. Maar dat ik heb alles gevolgd. Ik heb alles gezien. Ik heb me niet houden. Dus dan man hier. Maar dat ik ben van de politie. Maar bellen. Pisten dat aan bellen. Dan in Amangwe. Dan hebben we tegen me dat ik ga die houwer van je nemen. Ga het in beslag nemen. Ik zei ik ga die houwer niet nemen. Dat ik hem weer aan moet nemen. Maar dat wel is goed. Ik ga je het niet geven. Ik ga het hier daar zetten tegen die steen.
als je wil kijken. Nee. Dus dat is zo. Amanga kankantri, limbo beda kankantri, een loop verhaal. Alles soort karikatuur, ik breng bijna 20 karikatuur. Van mij, dus dat was het. En van mij nak mi bo kape, mi nou nee. Maar je was eraf. Anatrobi. Anatrobi. Mi no kan staan na auto. Dat je, officieel maar aan man, bij Jimmy het soms kunnen van mij nak mi. Maar Oom Crusoe, wat doet u nu? Nu mi daar buitenlandse zaken. Ik beleidsadviseur. Je reizen voeren. Kwet net. No. Oom Crusoe, zei je van de regering komt? Wel van de regering komt. Mi de op basis van een arbeidscontract dat inlopen af augustus. En van de regering komt, dan en de man Feli tak de op mi van nodig, toen mi ervaring van nodig. Dan, zolang mijn man me deed, of de zak daarna bij van nodig, heb ik zoveel andere dingen mogelijk geschreven, mijn boeken. En voor wie gaat u stemmen? Uiteraard ga ik stemmen op de beste onder de slechte. NDP. NDP. Natuurlijk nooit. Ik hou te veel van dit land, ik hou te veel van de kinderen, ik hou te veel van dit volk. Om te gaan stemmen. We hebben gezien wat 80 man ons gebracht heeft. Dat die ook kan doen, een bankstel, een bankstel die want tori. Om ben durf, 3-4 mensen bij elkaar. Maar Crusoe, en zodat betekent ik ba. Crusoe, wat doe je als een morgen opstaat en dan man belly dan man tegen Crusoe, zeg ik net sa, we join NDP, zeg je doen? Amasabi, mi NDP, komt dat in dat clear. Ik heb geen enkel probleem met de NDP aanhang. Op het moment dat Bouta aan de diving Saka, meneer, mina eerste one die propageert samen gaan met NDP. Maar amang internationaal, amang no de aanvaardbaar. Oom Crusoe, if Bouta ka you know, amang secu anu. Say you do. Like Libis mama secu anu. En amang tak Oom Crusoe ko yep me. Ko yep me. Maar accent samim ko yep do poeder papieren vind nak NDP kantoro, dan me kom. Zodat hij me kom yep me poeder NDP papieren af me nak kantoro mi dape. Maar trasan me no de. Irene, Oom Crusoe, wat na 25 mei? Ga je boek schrijven? Nou, na 25 mei, komt dat dit hier. Moet dan actief. In de politiek, of maar actie met commentaar, lex van mij samen doen ook, met die commentaar, eerlijk commentaar. En voor de rest, midden, met go onti, met go visie. Maar je blijft bij je standpunt, if NDP winnen en de man actief you krachtig. Want het moet kunnen toch? De man ziet dat ik doe een goede job. Ja, dan. Op het moment ben je in dienst, werkelijke dienst. Dus ik ben pensionair, dan ben ik keuze. Want dat is ook gebeurd. Al gebeurd. Ja? Maar nu, dat ik take me vrij ting, dat ik kon go roko die. No. Wie is de pay me 100 miljoen? Oké, dat was het weer voor deze aflevering Akba. Nou, voor zich ba. Hoe ben je kantoor van Wadi? Ja, Oom Crusoe. Eigenlijk moet ik Wadi nou gevaarlijk mooi Wadi. Maar voor mij, een modern toezicht voor mij. Maar voor Christine, want hij rijdt een Wadi die minoloba Wadi. Maar dit ziet er beter uit. Oom Crusoe Arkiboom. Dit is 50 SRD van mijn hoofdsponsor. Krijgt u. Digicel. Ik kan belanging dat Christine kan winnen aan Wadi DC. Vanaf 15 SRD van bel. Ik kon een aanmerking voor win awagi disi. No, dan awabong wagi. Ja. En mo zorg dat ik winnen. Na Digicel. Oké. Digicel, ik kan me klaar met je teken. Ja. Dat was het voor deze aflevering van Tapa Bankstel. We hadden de oude gangster van de politiek. Jere Amambe Hara Ouro. Want straks ga ik even kijken of er een houwer in zijn kofferbak zit. Omloop Boenanging. Tot de volgende aflevering van Tapa Bankstel en blijven kijken. Pam, panadam, pam.